Ik ben Chris Luiten, productiemanager bij Evis. Bij Evis maken wij opslagtanks voor de opslag van vloeibare bulkgoederen. We zijn gevestigd in de haven van Antwerpen, dicht bij onze klanten, maar wij bedienen evenzeer onze klanten in overzeese projecten of overal ter wereld. Wij werken ondertussen al 14 jaar samen met Wouters Schutting en Wilding. Wij hebben 2 machines staan van hen, 2 plasmasnijmachines, wat wij noemen de kleine tafel en de grote tafel. Eén daarvan is recent vervangen, dat is de grote plasmatafel. Dat is een vervangingsinvestering. Wij gebruiken de plasmasnijtafel om al onze stukken op maat te snijden. Dus dat wil zeggen, vroeger deden wij heel veel stukjes die we moesten knippen, boren en snijden. Dat is nu allemaal vervangen door plasmacutting. Dat wil zeggen dat wij metalen platen erop leggen en alle onderdelen die op de tafel komen worden inderdaad ook gesneden met plasma. Dus het boren, snijden en knippen wordt vervangen door onze plasmatechnologie. De reden dat we voor Wouters hebben gekozen is enerzijds omwille van de service. Wij werken al heel lang mee samen en we willen inderdaad ook in de toekomst toe dat die service op dezelfde manier kan blijven verder gezet worden. We zitten nu in een fase waar we de juiste investeringen hebben gedaan in een nieuwe machine. Belangrijk is dat er inderdaad kort geschakeld kan worden, korte communicatielijnen met Wouters om die samenwerking in het project zo snel mogelijk op in running te krijgen. We zijn een productiebedrijf, we willen continu draaien, dus stilstand van de machine is eigenlijk 0 ton. En daar wordt heel goed op gereageerd vanuit Wouters. Naar de toekomst toe, wij hebben momenteel 2 brandsnijtafels, een grote en een kleine plasma brandsnijtafel. De kleine tafel is achterin ook wel eens aan vervanging toe. En daar kijken wij inderdaad zeker en vast naar uit om dat ook samen met Wouters in een nieuw project terug elan te geven.